Heel eventjes de chat in orde brengen. Ik ben een beetje moe. Voor de rest gaat het zo van. Beetje gestrest. Probeer om niet te schelden, jongens. Stressie, ik ben echt gestrest, enorm gestrest. Ik voel me niet helemaal helder, happy, helder. Hoi. Ik voel me niet zo helder, niet zo happy. Wat kom je doen, Sonja en Bobby? Je weet dat je gelijk geblokt gaat worden bij mij, hè? Hoi. Daarom, ik zou de spelen. Waarom?
So? Oh, fuck you! Zo, zo je leren, kring. Twintig HP, jongens. Holy moly, rapioli met macaroni en barbecue saus. Waar is die ellendige mormel? Nee jongens, voorlopig mag niemand meedoen met mij. Nee, niemand mag mot. Maakt niet uit.
Ja, ik ga er weer naar kijken. Ik kon het niet zo gaan vinden, dus vandaar. Nee jongens, ik deel geen shout-outs aan. Ja, nee, niemand heeft nog niks van het laten horen, dat klopt. Ik negeer niemand hoor, maar het duurt even voordat hij bij mij binnenkomt, jongens. Mooi, gezellig. Nee jongens, ik doe niet aan shout-out. Ah, wat dan? Jou. Zo. Zo hoor. Klopt, ik inderdaad niet meer kijken. Nee, ik ga niet met de brunch opnemen, want daar ga ik niet aan beginnen. Sorry. Ja, zeker op de bruidje niet, ik wil hem niet kennen, gelukkig. Dan. Twee kills jongens, wij in. Ik ga dat niet doen, dus ik laat me niet pushen.
Met één keer in de kutte gaat alles goed, jongens. Serieus. Eerst krijgen we een half uurtje live voor het meisje en dan ga ik verder met iets andere dingen doen. Dan kan ik nog andere dingetjes doen. Nee jongens, ik doe gewoon zelf wat ik wil. En dat is dus het verschil. Noah, je mag een beetje wel blokken. Het zou cool zijn als het echt het geval is. Dankjewel jongens. Speciale kistje! Altijd ideaal, op. Thanks. Thank you. Je hebt alleen jezelf ermee leven als je niet normaal doet. Mag ik helemaal niet met me spelen? Hallo. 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 Oh, dat kan niet.
Ja, dat is nodig. Maar hier is nu. Want het is niet nodig om over je heen te laten lopen, dacht ik zo. Dacht ik zo, hè? Daarom. Oh, jezus. Nou, dat is mijn buurman. Oh. Hoi Rudolf. Leuk dat je mij kijkt. Dankjewel. Ja, het gaat heel goed met me. Ik voel me ook lekker op mijn vel. Ik zit daar perfect in mijn vel, dus. Hoi, ik ben op voetbal, gezellig. Nee, die ken ik niet hoor, Pet. Ik wil hem ook niet kennen, sorry. Ik heb daar veel te weinig tijd voor. Ik moet nog even... Ik ga even kijken in mijn mail, hè, Rudolf. Wacht even. Kan het niet vinden, Rudolf? Ik ga even zo dadelijk het mailadres opnieuw opschrijven. Ik hoop dat je het dan...
is goed. Dan doe ik even naar dit potje. Laten we joh, tering mee. Nee, Buddy, rustig, kameraad. Au, niet van de spray, hou ik niet van. Waar zit je? Mijn pleider. Ai, was weer van de nummer 3. Leuke selectie, eigenlijk. Ik ga even wat doen. Rudolf, ik ga even een appje doen. Rudolf, ik heb je een appje gestuurd. Ik ga eventjes een bionnetje pakken, jongens. Bas, als jij mijn app stuurt, ga je gelijk op de blok. TVKV, sorry dat ik geen mod meer heb, maar ik heb genoeg mods en ik ga ervoor zorgen dat je niet op de blok gaat. Dus ik wil wel even wat dingetjes. Au, pijn, spierpijn. Hoi. Is dat mijn appje? Nee man. Ik ga even soepje pakken. Ik ben zo terug. Nee. Nee Bas, ik ben helemaal niet onaardig. Ik zeg gewoon wat er staat. Ik moet even opnemen en ik je belt. Zo, dankjewel. Ja, dankjewel Rudolf, alvast. Dat klopt inderdaad. Ik bedoel het inderdaad niet onaardig. Rudolf en Noah, kunnen jullie zorgen dat alsjeblieft, wanneer je ziet dat er iets gebeurt, dat sowieso privécafé van de blok af blijft?
Dankjewel, merci. Ik ga even kijken, Ja, volgens mij heb ik iets binnen. Ja, ik heb het binnen, dankjewel. Ik ga dit dadelijk even gelijk fixen. Dat loopt na de stream even. Ik vraag me toch af waar die. Oh, dat vind ik wel. Ik ga lekker even. Ik ga eventjes. Imposters doen. Imposters, jongens, dat is een spel waar je niet hoeft te. Ja, hoe zou ik het eens noemen? Waar je niet hoeft te schieten. Maar wel elkaar moet afmaken, alleen op een andere manier. Dus dat is wel. Kei-plezant eigenlijk dat je niet schiet. Dan kan ik gewoon dingen doen die je moet doen. Dus dat is wel kei-top, hè? Hoe gaat het met je? Ja, het gaat heel goed. Hoe gaat het met het boek? Ook heel goed. Zeker wel. Dat weet ik niet, dat ligt aan de tijd of de tijd er in beslag gaat nemen, hè, in het boek. Dat is precies echt waar, dat gaat heel veel tijd overheen. Ik kan niet beloven wanneer dat af gaat zijn. Ik kan niet blubben wanneer daar is, hè. Ik kan precies niet zeggen wanneer het boek klaar zit, want het is heel lang werk. Het is echt. Ja, ik verwacht toch wel die eerste complicatie die dan af gaat zijn. Dat is precies ergens in augustus. Ik weet alleen nog niet. Ja, ik weet wel welke datum het is, hè. Ik ga even het berichtje vastzetten, Rudolf, want ik vind dat een heel goed berichtje. Zo, die staat vast. Zoals ik al eerder zei, ik ben bezig met het boek. Het boek dat best wel waar gebeurd is, ook. En dat is nog niet te lezen, dat is alleen een foto die je kunt zien op Instagram. Het boek zelf zal, ja, ik weet niet wanneer dat precies de deadline gaat halen, wanneer het klaar is. Maar elk foto is precies toch wel... Heel veel impact heeft dat gehad, want het heeft toch wel een heleboel dingen gedaan. Oh, ik ga even wat doen. Ik moet even... Oh, kut. Oh, wacht. Ik moet even wat doen, hoor. Ik ga even deze lieven. Het heeft precies wel een heleboel impact gehad, jongens. Want het is echt niet heel gemakkelijk om de brief en om de boek af te krijgen. Want ik had een heleboel werk in voort. Wow, er is één iemand die dat echt, die dat zeker gaat kijken en zeker het gaat lezen. En dat is, Christopher Beken, maar ik hoop die gaat dat boek zeker wel krijgen zonder twijfels. Het is ook eigenlijk een hele, gebaseerd op een waar gebeurd verhaal. Rudolf, ik heb je geïnviteerd. Oh, dat maakt niet uit, maar ik dacht van, nou, dan gaan we nog even een potje doen, hè.
Meneer Bult wil graag op de blokkade. Maar in elk geval, het boek wat er nu zich omheen speelt. Ik ga een klein stukje verlichten van de pen in het boek. Het boek gaat eigenlijk erover dat Naomi en Lotte. Die gaan naar Antwerpen. Tenminste, Naomi gaat naar Antwerpen. En daarentegen heeft die is in het begin wat dingetjes fout gegaan. Waardoor ze dus in contact zijn gekomen met. Met een nepkristal. Die zei van: ja, je komt naar Antwerpen. Ja, toch? En dan komt naar Antwerpen. En Naomi en Lotte, Lotte waar het niet zo. Die zei van: ja, ik weet niet, maar volgens mij is dat een valstrik. Maar volgens mij kan het ook echt zijn, hè? En Naomi die heeft zo het idee van: joh, het is allemaal echt. En laten we gaan naar Antwerpen, want wie weet zien we daar wel in ons niet dol. En uiteindelijk, die wachten daar 3 uur lang, hè? En die hebben daar precies niet doorgezien. En uiteindelijk gaat Naomi, die gaat door, die gaat voortmaken, die wil verder in Antwerpen, die wil alles heel graag zien. En die wil gaan vloggen en filmen en allerlei andere dingen. En uiteindelijk komt hij dus op een plek waar ze iemand ziet van het VRT, hè. En het VRT, dat is iemand van België van de tv, hè. Die van het journaal. En uiteindelijk gaat het zo zijn dat Naomi die is heel moe van de reis en die wil eigenlijk voortmaken. En die gaat er dus daar naartoe en uiteindelijk dan ontmoet ze Ellen. En Ellen die gaat dus daarvoor zorgen dat haar cadeautje terugkomt op de dingen waar die moet zijn, hè. Allee, jong. En dan komt daar zo terecht dat Naomi die ziet op een gegeven moment, ziet dus dat die ziet die vrouw en die zegt van: ja, anderhalve, bijna 2 straten verder, daar woon ik. En ik zie Christel hier regelmatig. Dat is wat Naomi, dat is wat Ellen zegt. En uiteindelijk zegt Ellen van: ik neem de cadeaus op mij. Ik ga zorgen dat die bij Christel komen. Ze hebben maar een mooie brief voor haar. En Naomi die doet dat. En dan ineens gaat ze wachten op heel lang. En dan gaat ook vooraf allemaal dingetjes gebeuren. Die ook minder leuk zijn, maar ook wel heel mooi zijn. Die ook wel goed komen achteraf. Dat is eigenlijk de complicatie wat ik je nu kan vertellen. Wat er aan de hand zit. En dat is precies, ja, dat is heel erg vermoeiend. Maar uiteindelijk komt Naomi er bovenop. Uiteindelijk komt Naomi, ziet uiteindelijk haar idool. En daar komt het uiteindelijk het boek. Het heet niet van niks Kattenbende Vlogs en het avontuur van Christel Mabeke. Dus we zijn allemaal precies benieuwd hoe dat gaat aflopen. Ik weet het natuurlijk, ik ben een heel stuk verder. Maar er gaat heel veel spanning in voorkomen. Een stukje verdriet. Een stukje tegenslagen. In heel veel dingen die heel erg mooi zijn, maar ook verdrietig zullen zijn. Dus er gaat precies in het boek. Er gaan eigenlijk van alle dingen gebeuren. Ook een hele mooie dingen. Een beetje minder mooie dingen. Hele mooie, echt gave dingen die Naomi zeker niet verwacht op dat gebied. Er gaan eigenlijk een heleboel dingen zien gebeuren die Naomi toch uiteindelijk kan leiden tot hetgeen waar zij op zoek naar is. En er gaan precies een heleboel dingen zijn. Ik kan precies niet helemaal schrijven hoe dat voor elkaar zit, maar het is precies, het is heel mooi. Het kan heel mooi zijn. Het is een beetje verdrietig, maar ook een heleboel mooiheid, hè. Het is een beetje van alles wat er gebeurt, hè. In dat boek, in het verhaal. Dus kortom, er gaat heel veel gebeuren.
Nee, ik ga vandaag niet kostuums. Ik praat Vlaams omdat ik ten eerste omdat ik me meer een Vlaander voel dan eigenlijk een Nederlander. Dus ja, dat is precies hetgeen wat er speelt daar. En Nicky en ik voelen ons allebei eigenlijk meer een Vlaander, maar dat is jullie al zichtbaar gezien. Maar het is echt, het is een heel mooi boek wat het wordt. En er gaan echt heel veel dingen gebeuren. Heel veel spannende dingen. Heel veel mooie dingen. Precies ook heel veel verdrietige dingen. Kortom, het is gewoon een heel spannend boek. En je moet het zeker lezen wanneer het uitkomt. Het kan nog even duren, want de eerste drukking die gaat toch naar een heel bijzonder iemand. Maar ik ga er nog niet veel over vertellen, hè, want ja, precies heel erg spannend. Hallo Tino. Ja, dat kan naar ieder zijn ding, hè. Zullen ook wel een paar mensen zijn die het Engels leuker vinden. Nee, het wordt helemaal voorlopig geen kostuums gedaan, jongens. Want ik ga voorlopig niet meer kijken spelen. Sorry. Spijt me heel erg. Dankjewel voor de 5 euro donatie, dankjewel. Bedankt. Merci. Ik ben al getrouwd, hè? Sorry, ze. Wanneer ik op TikTok mijn eigen aan kan melden, wel zeker, dan wel. We hebben een victory. Hallo, Timmy boy. Maar kortom, het gaat heel veel dingen gebeuren met het boek. Dus jullie moeten het echt in de gaten houden. Jullie moeten Instagram in de gaten houden. Daar komen alvast nog meer updates van op. Hoe ver het is en wanneer het gaat gebeuren en... Ja, dat soort dingen. Dus ik weet eigenlijk niet wanneer het allemaal gaat lukken. Hè. Het is afhankelijk van een paar dingetjes die er dingen zijn. Hè. Gewoon goed. Thanks, Max.
En zo van, oh amai, die is veel te druk. Dankjewel, Lindy, dankjewel. Ja, zeker weten. Zeker weten, hè, maar dat komt vanzelf wel. Ik doe dat plezier voor mijn plezier, hè. Fun playing, oké, okay, merci, hè. Oh. Kipje, allee jong. Oh, dat was de zonde. En nee, ik noem niet zomaar heel veel namen, jongens. Ik vind het allemaal niet echt nodig. Ik ben naast. Precies wachten tot hij hier is. Kom aan, zeg. Oké, op voort. Voort. Allee, hop. Zo. Ah, oh, nee, dat was mijn hoofd. Ah, dat vind ik heel lief, hè. Dank u. Dat waardeer ik enorm. Oh, dat is echt heel eng. Precies een zee, hè? Precies een hele grote aquaria. Precies, serieus, een hele grote aquaria waar ik nu in zit. Oei. Oei, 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 stop. Hier word ik nou van. Ja, oké, okay, ja, ik niet hoor. Ik ben gewoon heel rustig en ik vind het allemaal prima naar wat hiermee gebeurt. Oeps, ik ben nog wel bij. Level 23 alweer. Dat is precies te zien. Oei. Oh ja, oh my god. Dat je precies heel erg goed.
Nee hoor. Ik vind deze map, echt waar, ik vind deze map is op 1 op de 10 vind ik deze echt een 10 plus waard. Ik vind dat echt, ik vind dat heel bijzonder deze map. Ja, die roepen wel meer iets, hè, daar moet ik je niet van aantrekken hoor. Zolang je mijn familie niet hoort en ziet en een keer lijken wagen, dan ben ik gewoon nog er. Ik heb 3 katten, hè. Ouch. Dat heb ik al eerder gevonden. Ik ben voor mij meer een Vlaanderen dan een Nederlander. Natuurlijk ben ik fan van Gio. Waarom zou ik dat precies niet zijn? Ik bedoel, hallo? Ik moet zeggen, ik vind deze map echt te gek. Hoppa. Oh, dat was pijnlijk. Oh, fuck it. Oh mijn god. Oh, dat is gedaan, jongens. Ik ben precies heel goed in de parcours. Nee, die ken ik niet, ja. Dood. Hoe is voet en voet? Ik oefen elke dag opnieuw.
poepen, kom. Snel gaan zitten. Nee, ik luister dan niet. Ik luister met mijn eigen muziek. Oh, nee. Oh my god. Train je mensen? Nee, ik train mezelf. Grappig. Ik heb het nog niet gehad vandaag. Even kijken hoor. Allee jong. Nee, tegentje, niemand mag meedoen. Sorry, hè? Wow, dat is een ziek harde shit, joh. Ja, oké, tijgertje, maar ik weet je, als ik bij u een uitzondering wil maken, moet ik dat bij vele anderen ook doen, hè? We kunnen wel een keer samen spelen zonder dat ik live ben. Is dat ook cool? Vind jij dat oké? Dankjewel, tijgertje. Ja, ik weet het maar. Tijgertje en ik gaan binnenkort samen even een spelletje doen op Fortnite. Dan kan ik even gezellig met hem kletsen. Ja, dat weet ik. Ik weet er iets is. Volgens mij ben ik wel eens bij zijn stream geweest. Heel tijd geleden. Oh shit.
Dankjewel. Hoppa. Oh, nee. Dat was iets te wild. Amai, dat was iets te wild. Hallo, Job. Oh. Vogeljongen, hallo, welkom. Ik negeer niemand. Ik ben aan het focussen op deze deadly run. Hallo vogeljongen, welkom. Volgens mij wil je alleen maar horen wat je wil horen. Hoppa. Oh, dat is de verkeerde kant. Ja, maar niet nu. Ik ga nu niet met kijkers doen, hè? Om een keertje. Ai, ai. Oké, het knuffel weer. Ik ga het even onthouden. Wacht even hoor. We gaan nu niet spelen, hè? Ik heb je een vriendschapverzoek gestuurd. Maar we gaan nu niet gamen met z'n tweeën nog. Doen we een ander keertje wel. Nee, hij doet niet mee nu met gamen. Dat heb ik al gezegd. Ik ga hem alleen toevoegen. Even sterkers, even zien. Ik heb nog twee sterren. Ja, ik ken niet echt heel veel fans bij naam, dus ik weet het eigenlijk niet.
Leuk, waarom doe je zoveel... Lef, waarom doe je in vredesnaam zoveel aandacht vragen? Een little bitch. Ik wil doen eens even mij stoppen met kraken. Holland. De Netherlands. Why is it this moment? Hey Mandy, leuk dat je erbij bent. Leuk dat je er bent. Welkom. Oei, shit. Graag gedaan. Hoppa. Kut, sorry. Algemeen teleurstelling. Niet normaal, dit is niet normaal. Ik moet precies wel opnieuw alles doen. Ja, wanneer het uitkomt dat ik zou, heb je me al geaccepteerd? Ik zal dat precies binnenkort eens even een berichtje naar je doen wanneer het kan. Dan doe ik je wel even een invite of zo. Is goed, dankjewel Rudolf. Hallo, Pietje Bel. Dat klinkt echt heel fout. Merci.
Ai, ai, ai. Noori, nee, ik ken wel Noora, maar dat is de zus van Jade. Noora. Oh, thanks. Oh, dat is van de. Oh, dat is niet handig. Jongen. Maar zie, ik vind dat heel lief. Dank u. Oh la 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 la, dat scheelt echt zo precies weinig. Zo, hele rare zin die je nou zegt. Nee, ik ga niet Minecraften op dit moment. Ik ga voorlopig toch al niet Minecraften, want ik ga dat dadelijk, of ik ga dat misschien morgen doen. Ik moet even zien, hè. Ik heb geen camera opgegeten, dus zal die weten wat het inhoudt. Ah, dank u, dank u. Ik waardeer dat enorm. Ik voeg niemand toe op de PlayStation. Totaal niet. Sorry, hè. Hallo jong. Precies. Oh nee jongen.
Dat kan niet, ik heb u niet gezien. Allee jongen. Ik doe aardig. Ik doe echt aardig, maar... Ik snap ook niet waarom mensen dat zeggen, want ik doe echt heel aardig. Ik doe niet eens onaardig. Oh my god! Precies, hè? Ik ga eens zien in de itemshop. Nee, Rian, sorry, ik ga niet met u gamen, want ik heb gewoon, weet je, ik ga dat op dit moment niet doen, hè, want dan kan ik overal een uitzondering maken. Nee, nee, dat doe ik niet. Ja, dat is zeker waar, hè. Dat klopt als een bus. En die heb ik dus ook. Ik ga deze keer doen. Bas, ik zal hem maar inhouden als ik u was, hè. Dit soort gedrag wordt hier niet vertoond. Niet bij mij in het bijzijn. Sorry, hè. Ja, ik ga er zeker binnenkort spelen, maar nu niet, hè. Maar Bas, je moet gewoon wat vriendelijker zijn, hè. Je moet niet zeggen dat ik normaal moet doen. Want dan schiet je helemaal niks meer op. Ik doe gewoon wat ik wil en ik doe hoe ik het wil. En ja, that's it. Een beetje een grote mond. Maar het geeft niet, ik versta het al wel, hè. Nee, ik ga niet weer streamen. Oké, is goed. Ja, nee, het is al goed. Sorry, Bas, namens mij. Sorry. Sorry, Bas. Maakt niet uit, het kan gebeuren, Bas, laat maar. Het is een miscommunicatie. Oh. Zenki. Ik heb geen grote mond. Ik ben gewoon alert.
Maar blief. Doei, papi. Doei, sunshine. Later. Wat een leugenaar, ba. Nee, ook Christel is een hele lieve vrouw. En Christel doet niks verkeerd. Het zijn mensen die heel irritant over te doen. Hallo, baby, wat een rare naam. Nee, ik heb geen Discord. Wat, Bully? Dankjewel, Mandy. Ik snap er hier weinig van, ze. Ik vind het een beetje een rare naam, maar ik vind het wel grappig. Ik kan er wel lachen, maar de naam is een beetje raar. Ik weet niet wat ik daarvan moet vinden, hè. Dank u. Amai. Dat was pijnlijk. Toch. Kom maar, hè. Ik geloof hem niet. Mandy, wil jij alsjeblieft die hand die dingen blokkeren? Want die doet een beetje raar. Je wilt dat in nek.
Crystal zou zoiets nooit zeggen. Dan ken ik Crystal veel te goed voor. Jammer, hè? Leuk geprobeerd, joh. Kom eens met iets anders. Thank you. Sorry hoor, Rian, maar alles is vrijwillig. Bij mij, hè? Ik wil zeggen, die wordt niet betaald hoor, alles is vrijwillig op mijn basis. Niemand wordt betaald, iedereen doet het uit liefde. Ja, dat gaan we zeker doen. Als we samen gaan gamen, dan doen we dat zeker. Dat komt wel goed, knuffel bier. Tot eigentje. Is pas nog geweest op de kermis. Dankjewel. Oei, zo, dat scheelde bijna niks, hè? Heb je ook een voorbeeld? Jazeker. Ik heb heel veel voorbeelden. Allee, jongen. En je moet gewoon doorzetten. Je moet gewoon doen wat je zelf wil. Nou, niet doen, dat zijn K3 jongens. Karin Kristel en Kathleen en Karin Kristel. Josje en Karin Kristel. En dan mis. Ja, jongens. Ik vond het een mooi geweest van vandaag. Ik ben anderhalf uur aan gamen. En ik vond het hartstikke leuk. Dat doen we er zeker nog een keer over. Ik zie jullie allemaal morgen bij een nieuwe stream. Tot morgen, jongens. Later. Doei, doei.